gesproken, anders ga je de auto uit. Zo simpel werkt dat, ja? We zijn in Nederland, dus pas je aan! Malonzi Beats. Waarop mensen? Ik ben Sontje. Ik ben Dio. En samen zijn we gebroeders Wolf. En jij denkt natuurlijk nu, waarom zit hij achter en waarom is die stoel leeg? Deze stoel is heilig, mensen. Hier komen straks onze gasten te zitten. Vanaf 7 juli. Vanaf 7 juli is deze plek bezet. Onthoud mensen, 7 juli. Dat is volgende week al. Volgende week onze eerste interview met een van onze gasten. En ja, dan beginnen wij gewoon. Nu staan we nog stil. Maar 7 juli beginnen wij met de rit. Beginnen wij te rijden. En voordat we verder gaan praten wil ik eigenlijk ten eerste iedereen bedanken voor het volgen op Insta, Facebook. Abonneer op ons YouTube kanaal. Bedankt daarvoor en mensen die ons supporten, tips geven, wat dan ook. Bedankt. Heel veel lof voor de mensen die geïnteresseerd zijn. Er zijn heel veel mooie reacties ook gekomen naar ons toe. Vanuit de gasten die uitgenodigd zijn, maar ook vanuit mensen die van onze concept hebben gehoord, van onze project hebben gehoord. Die vinden het allemaal mooi. En je hebt ook sommige mensen die denken eigenlijk van, waarom zou ik het volgen? Dit is alleen voor Antilliaans, gaan Antilliaans praten. Dat is helemaal niet waar, mensen. Dit is geen Antilliaanse kanaal. Wij beginnen gewoon, ons eerste concept beginnen wij gewoon dicht bij ons. Wij willen gewoon Antillianen een ander beeld geven. Wij zijn zelf Antillianen. We zijn 2 broers, daarom gebroeders Wolf. Onze achternaam is Wolf. Wij komen zelf ook uit Curaçao, daar geboren. En daarom dachten we van ons eerste concept, dan beginnen wij andere mensen te laten zien dat ook Antillianen ook bezig zijn. Dat wij ook doen. Goed bezig zijn. Juist, je krijgt meestal alleen de negatieve dingen te zien. Schietpartij, beroving, auto-ongeluk. En dat gebeurt niet alleen in Nederland. Luiheid, dat gebeurt, te laat komen. Dat gebeurt ook in ons land zelf. Als je de krant opent, dan zie je alleen de foute dingen, de negatieve dingen. Maar wat wij willen doen, is de andere kant laten zien daarvan. Je moet ook een goede vibe naar boven halen. Van hey, we zijn niet alleen. Er gebeurt niet alleen maar negatieve dingen, maar ook goede dingen, man, mensen. En sommige mensen weten niet eens van, ze zien bijvoorbeeld, ze komen erachter dat iemand Antilliaan is, iemand die bekend is of iemand die iets. Dan hoor je, stoi, de Antillianen ga je daar? Zo gewoon precies zo. Is die Antilliaan? Nee joh, komt hij daar? Ja, mensen. En dat is wat wij natuurlijk willen laten zien aan het publiek. Het maakt niet uit of je nou Antilliaans bent of Turks, Marokkaans. Het is gewoon een beeld wat wij willen geven en niet creëren. We willen die beeld geven om te laten zien dat ook wij, ik zeg wij, want ik voel me een trots Antilliaan. Wij willen laten zien dat ook wij iets goeds kunnen bereiken en iets goeds doen voor de maatschappij. Ja, we zeggen Antillianen, Curaçaoenaar, maar als je Antilliaan is heel breed, dus je kan ook uit Aruba komen, uit Bonaire komen, noem maar op. Dat is zeg maar onze groep die wij uit willen nodigen. Eén ding wat wij kunnen verklappen is dat er hier en daar wat grote namen komen, grote Antilliaanse artiesten. Meer ga ik niet zeggen. Er komen in ieder geval grote namen. Je gaat namen droppen, dacht ik. Er komen grote namen aan. Dat is één ding wat we kunnen verklappen. We doen ons best voor jullie. We zijn echt bezig achter de schermen. Mensen vragen van, hey, jullie hebben om zitten promoten. Jullie vragen om te liken, om te abonneren. Maar gaat er nog wat komen of wat? Slapen jullie of wat? Jullie maken grap. Nee, mensen. Jazeker, er gaat wat komen. Wij zijn echt bezig achter de schermen. Interviews hebben al plaatsgevonden. Dus ja, hij heeft het al gezegd. 7 juli. Kijk er gewoon. Like. Vanaf deel. 7 juli. Elke zondag. En trouwens, nogmaals, ik ga even terug. Dit is geen Antilliaanse kanaal of alleen Antilliaanse bezigheden.
Wij spreken gewoon Nederlands. Hier wordt Nederlands gesproken, anders ga je de auto uit. Zo simpel werkt dat, ja? We zijn in Nederland, dus pas je aan. We gaan het niet te lang maken. Volg ons nogmaals op Instagram. Volg ons op onze Facebookpagina. En abonneer op onze YouTube kanaal. En doe die melding aan, want dan krijg je als eerst bericht wanneer er iets online komt. Beschrijving 7 hier juli. beneden, hieronder. 7 juli. Vanaf 7 juli. Dan zie je alles. Vanaf 7 juli, ja jongens. 7 juli. 7 juli, de eerste interview. Met wie? Dat zal je zien. Maar die komt online. Met schaduw. Ik ben Dio. Ik ben Sontje. Gebroeders Wolf. Peace Out.